We zijn nu allemaal in deze kamer bijeengekomen voor jou. Want we hebben een verrassing voor jou. En nou ja, ik zou zeggen, laat maar horen. Nooit meer de vraag of je zin hebt in een sigaret. Jouw gezondheid heeft je aan het denken gezet. Een zware tijd, harde klap. Je moet even door met humor en kracht. Die jij nooit verloor op het werk. Werd iedereen stil. Die mooie zomer werd ineens wel heel erg kil. Een chemokuur, een ziekenhuisdag. Elke keer weer heftig. Toch zien we steeds jouw lach. Ja, dat is Piet, die je normaal veel met bewoners ziet. Oh, dat is Piet, die nu alleen van rode wijn geniet. Het is die Piet die als je hem ziet, dan denk je, is die echt wel ziek? Maar dan zeurt hij over fijn motoriek. Wow. De eerste chemo's, je WhatsApp breekt af. Ze knalden er mooi wel wat celletjes af. Piet, jij bent dapper, wat je nu al overwon. Je juist verdween als sneeuw voor de zon. Nu lig jij knus op de bank bij jou thuis. Beter dan zo'n groot anoniem ziekenhuis. Nog eventjes, dan is het voorbij. Dan ben je weer de oude, maar zonder beuk erbij. Ja, dat is Piet, die je normaal veel met bewoners ziet. Oh, dat is Piet, die nu alleen van rode wijn geniet. Het is die Piet die als je hem ziet, dan denk je, is die echt wel ziek? Maar dan zeurt hij over fijn motoriek. Oh, die blijft slechts bij woorden. We staan straks echt niet aan je bed. Word maar heel erg oud met Nella in een seniorenflat. Ja, dat is Piet, die je normaal veel met bewoners ziet. Oh, dat is Piet, die nu alleen van rode wijn geniet. Het is die Piet die als je hem ziet, dan denk je, is die echt wel ziek? Maar dan zeurt hij over fijn motoriek. Oh.